Op de roodhaarige dag kunnen mensen met rood haar elkaar ontmoeten. Dat geeft me een goed gevoel dat ik hier kan zijn tussen al die mensen die ook rode haar hebben. En dat is gewoon heel erg leuk. Er zijn echt heel veel mensen met rood haar. En het is gewoon grappig om dat dan te zien. Dat geeft wel echt een leuk gevoel. Ja, ik vind het echt heel gezellig. Het verbaast me een beetje, want ik dacht echt zoveel mensen met oranje haar. Vind ik leuk om te zien. Op het festivalterrein lijkt het hebben van rood haar ineens helemaal niet meer bijzonder. Toch heeft maar ongeveer 1 op de 50 Nederlanders rood haar. In de klas val ik best wel op, maar hier niet. Ik hoop dat het een heel leuke dag wordt en dat iedereen plezier heeft. En dat het mooi weer blijft, natuurlijk. Nou, dat viel behoorlijk tegen. Door de regen waren er veel minder roodharigen dan andere jaren. Normaal komen er zo'n 1500 en nu maar de helft. Sommigen kwamen trouwens wel van heel ver om dit een keer mee te maken. I'm Chloe, I'm 11 and I'm from the United Kingdom. Ik kom uit Duitsland, Hessen, nähe Frankfurt. En ik ben heute hier op de roodharigen Tagen, weil man hier das Gefühl kriegt, man is nicht allein in der Welt. Besonders, und das Gefühl ist wichtig, weil man, wenn man wie ich aus einer Region kommt, wo einfach keine roodharigen sind. Also man is total eine Nation. Met z'n allen vieren dat je bijzonder bent. Het gebeurt namelijk niet heel vaak dat je een andere roodharige tegenkomt. Maar als dat wel gebeurt, dan voel je een soort connectie of zo. Yeah, because sometimes redheads get called names. And like these people know what it felt like. And it's just really nice. Naast een hoop vervelende opmerkingen krijgen mensen met rood haar trouwens ook complimenten. Heel vaak eerlijk gezegd. De kleur is gewoon veel anders dan bruin en zwart en zo. Ik vind het gewoon heel mooi.